Dit is een trektank. Hier zit zo'n 1450 liter jenever in. Welkom bij de Weduwe Joustra, de Widow Joustra. Een van de eerste panden hier in Snits. 1484 hebben wij een hele mooie distilleerderij. En we hebben een slijterij en we hebben een wienhandel. En het is een hartstikke mooi bedrijf. En dan valt er nog te zien. Zoals hier links is bijvoorbeeld een drankorgel. En dat is, daar zie je vroeger de drank in en dan kwam je met je eigen flesje of kroekje, kwam je deel en dan liet je dan vullen met wat je maar nodig had. Proefzolder, de preelzolder, toegankelijk voor Elsenieren. Iedereen die kan je komen, lekker preeuwen van alles wat we mee zit. Nou, ja, ik ben verschillende merken vanzelf. Je stond mij dan mijn oudste aan de grootste. En wij zijn de tweede in de Berenburg. Dit is een trektank. Hier zit zo'n 1450 liter jenever in, 10 kilo gedroogde kruiden. En dan laten we dan 28 dagen dat trekken en dan is het klaar om bottel te worden. Dan komt het door de bottellijn, worden de flesjes gevuld, komt er een dop op, wordt een etiketje opplakt. En dan wordt hier een kant-en-klare doos wordt dan op de pallet zetten. En die wordt of hier del zetten of bij Hoekstra in de warehouse.